allemaal, welkom bij deze nieuwe vlog. Wij zijn de familie Maaiers. Leuk dat jullie kijken naar onze nieuwe vlog. Kijk gezellig mee en geniet van de beelden wat we gaan maken. En druk even de abonneerbutton, like deze video en druk een belletje. Blijf je van alles op de hoogte als wij online zijn. Nou, ik ben thuis van het werk, heb het erop zitten. Ik heb me lekker gedoucht en omgekleed. En wij gaan dadelijk de deur uit. En dan neem ik jullie vandaag gezellig mee. En geniet in ieder geval van de beelden wat we gaan maken. Dus heel veel kijkplezier. Zo, wij zitten in de auto. Dus wij gaan er vandoor. En dan nemen we jullie gezellig nogmaals mee. Dus we gaan op naar Maastricht toe. Ja. Wat we daar gaan doen, dat zien jullie wel. Ja, naar het ziekenhuis, zeg het gewoon. Ja. Nou. Gewoon even op controle. Dus we rijden dan naar Maastricht. Daarna even boodschappen doen en dan kijken hoeveel tijd hebben we dan te halen. Voor de rest beetje ligt druk, dus op de planning. Wordt een beetje druk vandaag. Ja. Maar ja goed, dat hoort er ook bij, hè? Ja, ja. Dus, nou, in ieder geval, we gaan naar Maastricht toe. Kleine 25 minuutjes ongeveer rijden. Dan zijn we daar, ja. Dan zijn we daar. Toedeloe. En we zijn gearriveerd. We konden een keer hier neerzetten, dus dat is wel mooi. Nou, dan gaan we die kant op, hè? En dan gaan we ons zo melden. Yes, alright. Chique. Nou, we zijn er bijna. Dus even een stukje lopen, maar dan heb je ook wat. Hè? Top. Zo, dan zitten we in de wachtkamer. Dus moeten we even wachten tot we aan de beurt zijn. We zijn wat vroeg, maar dan ben ik zet. Ja. Dan wachten we even. Yes. Zo, we gaan naar binnen. En zo zijn we weer klaar. Was allemaal prima in orde. Moesten wel even afspraak maken voor de volgende keer. Maar dat is pas voor volgend jaar. Dus voor dit jaar hebben we het geloof ik gehad, hè Linda? Huh? Voor dit jaar is het klaar, hè? Ja. Ja. Nou. Wij gaan nu talen aan richting auto. Chique. Top. Zo, dan zijn we weer in de auto. Dus alles was nogmaals goed gegaan. Dus volgend jaar weer terug. De laatste keer tot we hier zijn. We zijn in het ziekenhuis. Dit jaar wel. Ja. Dit jaar wel. Nou. We gaan nu op naar... de winkel. Ja, toedeloe. Het is even een stuk rijden vanuit Maastricht. Doei. En na een stukje rijden zijn we in Duitsland. Nou, we hebben een half uur erover gedaan om hier te komen. Dus ja goed, we moeten wel even op de tijd letten. Want straks moeten we Daan op tijd gaan halen. En ja goed. Gaan we dat gewoon even doen, hè? Maar dan zijn we hier alvast in ieder geval geweest. Hopla. Nou, we gaan binnen. Het is redelijk druk. Kijk, en de dennenboompje. Die staan er ook. Duur, hè? Nou, we gaan naar binnen. We zijn hier bijna klaar. We moeten nog twee gangen en dan lagen het fles hier. Heb ik even netjes recht gezet. Top! Daar hebben ze toch veel kleren, kijk. Snel hè? Ja, snel hè? Yes! Oh daar, die groene zakjes in. Hopla! Toiletpapier. En zo lopen we dan. Hopla. Kukkel hadden we nog twee. Ja, top. Dan gaan we even hier. Ja, die hebben we dan in de bakkersafdeling. Top. Zo, we hebben alles. Dus op naar de kassa. Nou. Ja, dat gaan we doen. Toedeloe. En zo lopen we de winkel uit. Nou, ik heb weer een reclameblaadje. Kunnen we kijken wat voor volgende week in de reclame ingaat.
Ja, Linda loopt op ons voor. En dan komt alles de ding in orde. Dus, yes, we gaan weer laaien. Zo, hebben we ingelaaien. Kaartje verleend. Ik moet zeggen, ondanks dat hier heel veel auto's staan, was het best wel rustig in de winkel, moet ik zeggen. Want normaal heb je echt van die piekmomenten. En, maar vandaag viel het heel erg mee, moet ik zeggen. Ja, daar zijn we wel blij mee dat dit een keer is gebeurd. Ja, dat is chic, want kijk maar hoeveel kaartjes er staan. Er staat bijna niks meer. Zo, muntje eruit. En dan gaan we de Aldi ver laten. Ja, en die hebben ze ook altijd hele leuke spulletjes om te snuffelen. Maar ja, goed. Dat is dat. En dan gaan we richting auto. Liken en abonneren. Yes, yes, yes. Bijna de 5k. En zo zitten we lekker warm in de auto. Nou, wij gaan er weer vandoor. Even kijken met de tijd. En dan komt alles dik in orde. Dus, oh, we hebben gelijk een broodje meegenomen. Ja. En dan kunnen we die heerlijk eten. Kijk, dat is een soort kaasbroodje. Nee, dit is een kaasbroodje. En wat had jij? Berlinerbol en een kwarkbolletje. Ja, dus alsjeblieft. En op dan, naar huis. Later. En we zijn weer thuis. Nou, we hebben de boel hier een beetje even uitgelegd. Ja, sowieso kijk. Dat is de ijsthee, wc-papier. Dan hebben we hier doekjes. Nog een keer doekjes. Kwekerkaas. Lekker chocola, wie is er niet al op? Ah, heerlijk. Twee flessen cola met de kerstman al erop. Dat is in Duitsland normaal. Dan hebben we hier wc-eend, wasverzachter, allesreiniger. Dan hebben we hier lekkere echte wortelen, heerlijk. Dan hebben we hier kukkerol. Dan hebben we roggebrood, lekker stuk chocola. Rode kool, krultjes voor de groene container. Dan hebben we een keer eens andere koffies gekocht, sponsjes, leerkaas, bakboter, aardappelen, één keer vlees, lekker hamburger, kipblokjes, gehakt en Duitse frikandellen, dat noemen ze zo. Dan hebben we hier twee keer smeerkaas, drie keer melk en dan is het dat en dat. Dus dat hebben we allemaal klaar. Shampoo en nog een keer shampoo. Dat gaan we even gauw opruimen en dan gaan we er weer vandoor. Toedeloe. Zo, we hebben de boel hebben opgeruimd, dus dat hebben we allemaal klaar. Tassen laten we hier. We gaan straks weer verder met boodschap. En de kat zit hier. Kom, naar binnen. Nou, ik ga er vandoor en dan zie je me zo in de auto. En zo zitten we in de auto. Nou, we gaan er vandoor. Later. En wie stappen erin? Tada! Nou, wij gaan er weer vandoor. Tot zometeen. Zo, dan zitten we weer in de auto. We hebben Daan afgezet. Wij gaan weer door. En zo zijn we bij de Aldi. Yes, yes, yes. En dan pak ik het karretje. Ja, we hebben nog eventjes tijd. Dan gaan we hierheen en daarna gaan we weer terug. We zijn zo blij dat we hier in de winkel zijn, ja ja. En ik loop met de tas en Linda loopt voor. Ja ja. Super. Linda moet de sneltrein halen. Komt goed. Zo, we hebben alles naar de kassa. En zo staan we weer buiten. Ja goed. Er stonden net oudere mensen voor ons en er was er een... Ja goed, die kon niet snel alles op de band leggen, met alle begrippen voor. Maar ik wacht dan netjes. Maar wat was er dan gebeurd? Die persoon achter mij, die zei van, kan er niet de kast open? Ik denk, wow, laat die mevrouw toch even rustig alles erop doen. En wat is het? Had ze betaald? Waar zit ze? Op dat bankje waar je alles op kan leggen.
zit ze daar te wachten. Ik denk hier. Maar laat me gaan, mij interesseert dat niet. Maar ik denk, die vrouw is rustig alles aan het doen. Alles rustig op de band aan het leggen. En dan gaan mensen dan zo doen. Ja goed, dat hou je toch. Dus, maar ja goed. Wij zijn klaar. En we weer daar op zitten. Yes! Het volgende. Dan zijn we bij de volgende supermarkt. Bij Albert Heijn. Dan is daarvoor. En dan pak ik even een karretje. Oeh, het is hier wel druk, moet ik zeggen. Yes. Nou. Ik ga naar binnen. Ik kan gezellig naar binnen. Ja, ja. Daan hebben we ook al opgepikt. Dus. Top. Hey. Nou, we zijn klaar. We gaan op naar de kassa. En dan gaan we betalen. Inlaaien. En futsi. Dus we hebben de boodschappen weer ingepakt. Dan zet even de kar even terug. Wel fatsoenlijk, hè? Goed zo. Nou. Kom maar. Kom maar. Nou. En dan zijn we weer helemaal klaar. Yes. Gelukt? Is het gelukt? Ja. Later. Zo, we hebben alles. Heb je die in de kast? Ja, we hebben alles. We gaan nu op naar huis. Zo, en dan ben ik weer thuis. De straat. Dan gaat buiten spelen. Dus ik ga de boodschappen ga ik even uitmesten. Linda moest nog even naar de Jumbo toe, even wat halen. Ja. Ze hebben bij Albert Heijn de chips niet, wat ze bij de Jumbo wel hebben. Dus daarom is ze chips even gaan halen, want die vond ze dan wel heerlijk. Dus ja, dat is dat. Ik ga het uitstallen en dan komt alles goed. Hallo? Hallo? Ja. Hè? Goed zo. Nou, ik ga even aan de slag. Zo, nou heb ik alles heb ik hier uitgelegd. Dan gaan we hier beginnen. Kijk, lekkere chips, kip. Ja, dit zijn wat mini broodjes. We hebben twee Fanta Zero. Lipton Iced Tea. Lekker, hè? Pindakaas. Wie is daar niet groot mee geworden? Met een heerlijke potje pindakaas. Appelmoes. Iced Tea. Komkommer. Brood. Pannenkoekenmix. Crackers. Brood, wie houdt daar niet van? Van het heerlijke brood. Hagelslag, kruidennoten, witte chocolade, kruidennoten. Dropkogels, hebben komkommer, tomaatjes. Lekkere boerenkool, het is toch bijna winter. Hebben lekker toetje, rijstwafel, overfrikandellen, saté, nog een komkommer, twee keer brood. Tampasta, schuimpjes, mayonaise, curry, frietensaus, rookworst, KitKat, ovenchips. En die hebben we gekregen, dus is wat anders. Ja, voor zoveel boodschappen krijg je een product gratis. En deze week is dat dan de chocola. Nou, ik ga de boel opruimen. Zo, de boodschappen hebben we opgeruimd. Nou was Linda dat die helemaal gaan. Kijk, okay. We hebben hier chips. Lekker chocola. Lekker Snicker. Bueno. Voor Daan, die vindt dat heerlijk. Lekker koekjes. Ja. Pindakaas. Ugh. Wel pindakaas vind ik goed. De gewone pindakaas vind ik wel lekker. Dan hebben we de mini Nutella. Karamel popcorn. Die. De wafels en... twee keer 7-Up. 7-Up Hero. 7-Up Zero. Zo, nou hebben we de boodschappen voor zover opgeruimd. Ja, Linda is op het gemak. Ik heb mijn jas aan. Ik ga met de scooter even vandoor. En dan ja, neem ik jullie nog mee. En dan kan Linda thuis blijven. Vandaan is buiten aan het spelen. Ja. Dus, ik ga er vandoor. En dan zien jullie wel waar ik naartoe ga. Top.
Later. Weer lekker tanken, ja ja. Het was bijna leeg. Met al dat rijden, hè? Ja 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 ja. Controleren. Vertrouwen is goed, controleren is best, hè? Zo, is hij weer vol. Ja, nou. Ik ga het dopje erop doen, betalen. En dan zien we zo. Zo, ik heb betaald. Ja, tuut. Ja, dag mensen. Nou, ik ga de helm opdoen en dan gaan we weer vandoor. Dus, hebben we dat ook weer klaar. Toppie. En dan ben ik even hier even gestopt. Kan ik hier ook even gelijk even naar binnen, want de stok op voor mij is één weg. En dan zijn we weer klaar. Dus, en het is druk op straat, joh. Een soortje reclame, joh. En goed, dat heb je wel eens, hè. Eén keer in de zoveel tijd heb je nou weer een soortje rotzooi. Maar ja, dat is dat. Ik laat ook echt alles vallen, hè. Maar ja, dan even kijken binnen. Toedeloe. Zo, hebben we dat ook weer gehad. Hebben we gezellig gekletst en alles. Dus ik heb ze de post heb ik gegeven. Het wordt steeds vroeger donker, zoals je ziet. Ja, goed. Ik kan er niks aan doen. Het is tijd van het jaar. Nou, ik ga mijn helm opdoen en dan gaan we er vandoor. Toedeloe. En we zijn weer thuis. Nou, het wordt steeds vroeger donker, lijkt het. Echt, moet je kijken. Nou. Ze doet altijd de haak op de deur. Tada! Ja. Hallo. Hallo. Oh, Linda is aan het puzzelen. Nou, ik ben weer thuis. En dan ga ik mijn jassen doen. En dan schoentjes uit doen. Lekker de, ik leg het aan meneer. En de krokjes aan. Dus, dat gaan we even doen. Zo, wij zijn weer even wat verder. Linda is nog lekker aan het puzzelen en ik ga langzaam eten maken. Want wat gaan we eten? Ta-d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 a. Hey! Lekkere frietjes. Ik zal eerst... Ik ga jullie eerst eens even neerzetten en dan neem ik jullie gezellig mee. Want daar moeten we de tafel dekken. En dat soort dingen allemaal. Deze. Ja, je bent zo goed. Zo. Dan is die zak is leeg. Die chocola is heerlijk opgegeten. Magnifiek. Oh ja, en wat eten we er van snacks bij? We hebben Barmyblok, Mexicano. Volgens mij is het kip krokant stick of wat en de gehaktstaaf en frikandellen. Ja goed, dat is dat. En dan kunnen we nog even andere dingetjes doen, tafel dekken. Heeft de kat gegeten? Ja. Ah, die kat is al verzorgd hoor ik net. En ja goed, dan gaan we gewoon even wachten en dan tafel dekken. Even kijken of de frieten klaar zijn. Ja, zeker. Prima, dan gaan we deze erin doen. Lekker frietjes.
altijd heerlijk, hè? Zo, klaar! Dan kunnen we lekker gaan eten. Tadaa! Nou, wat is dat? Linda, kom je eten? Dat gaan we lekker doen. Zo, even kijken of het er is. Ja, kijk, het is hier. Doei! Doei! Lekker frikandellen! Jojo! Nou, ik kan dan ook weer eten. En dan gaat het ook gebeuren. Top! Even kijken of het klaar is. Jazeker! Het is lekker! Neem maar mee! Neem maar mee! Gekkie! Ja goed, ik kijk de beelden toch straks terug. Of zo, laat staan. Nou, dan gaat de rest erin. Zo, dat is, gaat de goede kant op en dan gaan we lekker broodje frikandel eten. Top! Zo, eens even kijken of het al klaar is. Dus ja, prima. Dat is echt het laatste. Want voorheen deed ik alles apart, maar dat kan makkelijk allemaal samen. Dus Linda, kom je eten? Dan gaan we echt lekker eten. Zo, we zijn helemaal lekker klaar met eten en dat soort dingen allemaal. Dus we gaan de boel opruimen. Lekker. En dan gaan we de aanrecht ook even doen. Hé Linda. Ja. Dus, aan de slag. Yep. Mensen, we zijn weer terug. Dus we hebben de boel hier opgeruimd. Weer mooi, netjes alles schoongemaakt, zoals het altijd hoort. Dus dan is het ook wel fris en fruitig, de aanrecht. Ik ga de vlog bij deze ga ik afsluiten. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Wij in ieder geval wel. Laat in ieder geval even een hele leuke reactie achter deze vlog. Dat zouden we hartstikke leuk en fijn vinden. Vonden jullie dit een leuke video? Deel en like. Vergeet niet te abonneren, klik op belletje. En dan zien we ons morgen in een gloednieuwe vlog. En in ieder geval hartelijk dank voor alles. En alles wat jullie wenselijk is, wens jullie toe. In ieder geval, bye bye. Zwaai, zwaai. Tot morgen. Doei.